Staren gewoon druppel je familieleden binnen. En vanzelfs de coach, Daniel Klibbeler. Ik Celine van Genner wordt eerder. Maar het wachtje is toch op de Lietse grutte man Epke. En daar is hij. Nog net helemaal wittende wat hem te wachten staat. Eerste ontvangst in het gemeentehuis. Hartelijk welkom. Kroon. Meestal bij het kaatsen, maar we doen dit ook heel bij de turnen. Daar is ik een oren Olympisch kampioen. Zeldzaam, hè? Ja, super. Ja, echt magnifiek. En dan in de iepen auto. Onder grote belangstelling. Hoeveel mensen verwacht Aard? Ik heb geen idee, maar als ik het zeg, heel vol, ja. Hoe is het ik bijzonder dat toen kijkt oren in de kamer, wie echt een erehaag en iedereen klappen. Hoe is dat? Ja, ja, apart. Dat er gewoon alle mensen staan te wachten op die natuurlijk. Hè. Dat is ja, wat bijzonder. En superleuk dat iedereen hier kan wezen. En het is wrotten. Troch de grutte kloft om meesken. Rieren dikste in zijn kant. Te sjen en te zwaaien naar de naaie held. Voor gewoon meesken is het zuiver emotioneel. Ja, elke keer dat ik hem show, dan mag ik gewoon. Nee, hoor. Ja. Maar je wilde graag een keer op een foto. Dat zou ik heel graag willen, maar dat waar ik net. Nee? Nee. Hoe is dat net? Dat vind ik eng. Van burgemeesters en wethouders willen je graag tot ereburger van de gemeente Heerenveen benoemen. Ereburger van Heerenveen, hoe bijzonder is dat voor jou? Ja, dat is heel bijzonder, want het is heel oors aan een gouden medaille. Dat is een eigen doel en de geest ver. En als het dan lukt is het fantastisch. Alleen het eren van mij toch meest en het waarderen van die prestaties, dat is even een overhaal. En ik zou dat zelf niet in de hand. Dus ja, dat is een hele eer dat zulke titels dan krijgt. En dan zit ik deze huldiging er weer op. Van de Joen de volgende. De andere rint de Lemmeruut. Van haar Epke. Eerst ridder en nu